Met nog 22 dagen tot de Olympische Spelen is dit je dagelijkse RTL Boulevard Brazil update. Schermer Bas Verweilen reist als een van de grote kanshebbers af richting de Olympische Spelen. Zijn vader is zijn belangrijkste steun en toeverlaat. Hij is naast dat hij mijn vader is ook al mijn leven lang, of bijna mijn hele leven lang, mijn trainer geweest. Ik heb maar aan een knikje of een handbeweging van mijn pa genoeg. Op alle verjaardagsfeestjes praten we echt niet over Schermer. Dat is gewoon een gezellige familiebijeenkomst. En tijdens de training, tijdens de wedstrijden, ben ik zijn trainer of zijn coach. Max Verstappen wil de komende zomer zoveel mogelijk meekrijgen van onze Hollandse helden. Hopelijk dat ik hem een beetje kan volgen. En hopelijk doen de Nederlandse sporters het natuurlijk goed. Hij verwacht niet dat hij in zijn Formule 1 bolide ooit op de Olympische Spelen te bewonderen zal zijn. Dat kan je niet maken, toch? Dus het hangt heel veel van de auto af. Dus dan is het niet meer de mens wat het verschil maakt. Dus ik denk nooit dat dat zou gebeuren. RTL Boulevard Brazil. Wordt mogelijk gemaakt door Heineken.